Dankzij de coronamaatregelen hebben sportscholen hun deuren moeten sluiten. De klanten zeggen massaal hun abonnementen op. En dat terwijl de kosten voor vaste lasten gewoon doorgaan. Marcus Torenstra uit Amsterdam roept zijn klanten op toch vooral lid te blijven. Normaal is het heel druk hier, is het normaal. En nu is het echt leeg. En het is heel erg zoeken van wat ga je nu doen in deze tijd. Want waarschijnlijk tot 1 juni zijn we gesloten. Maar dit voelt gewoon heel raar om in je club te zijn. Geen mensen, geen personeel. En het is leeg. Terwijl Marcus zijn kinderen in de sportschool lesgeeft, probeert hij de boel draaiende te houden. De maatregelen die gisteren werden aangekondigd, komen hard binnen. En niet alleen bij hemzelf. De schoonmaker heeft geen werk meer, de fysio heeft geen werk meer, de personal trainers hebben geen werk meer. 3 maanden dicht, geen idee hoe ik dat ga overleven, zeg maar. De overkoepelende sportschoolorganisatie NL Actief wordt platgebeld door ondernemers met de vraag hoe ze hun klanten kunnen behouden. Je hebt een gezamenlijk belang. Hè. Mensen willen ook na de crisis nog kunnen blijven sporten en bewegen in dit soort mooie faciliteiten. En ze zijn eigenlijk op zoek naar een gezamenlijke oplossing op de lange termijn. Dus hoe kunnen we samen deze periode overbruggen? Want als een ondernemer geen inkomsten heeft, ja, dan houdt het gewoon op. Toch hebben al 130 klanten opgezegd. Maar gelukkig krijgt Marcus ook veel steun. Het is echt fantastisch om te zien dat naast de vele opzeggingen ook heel veel klanten reageren met mooie mails van tuurlijk zeggen we niet op. En we zijn er al 10 jaar bij jou en we gaan je doorsteunen. Dus dat is echt fantastisch om te zien. Blijf loyaal aan het centrum waar je bijna 7 dagen per week terecht kunt. En zorg er met elkaar voor dat we na deze periode met elkaar door kunnen. Dat is heel belangrijk. Heb je nog vertrouwen in? Ja, altijd. Ja. Kom wel goed. Het is even heel pittig. En het moet ook gewoon. Ik heb hier 5 jaar keihard voor gewerkt. En dat ga ik niet in 3 maanden opgeven. Premier Rutte heeft...